reportageteam van VTV was ook een van de eersten ter plaatse om de dramatische gebeurtenissen van maandag 26 april te Sint-Amans op beeld vast te leggen. Was hier een vachel? Van binnen in de kerk of zo? En is van boord het begin een brandenpaal iets, hè? Zorg. Want daar was jouw wat hier in de voet toe. Ja, dat was in de stad gevallen. Maar dat naam brandt, dat zijn de kloppen, hè? Ja. De kloppen liggen dan op een neervallen. Schoor kloppen. Ja, denk ik. Directeur van de Scheldemolens. Maar die is er nu niet. Die is er nu niet. Maar die weet er alles van. Karel van den Bos. Ja. Pit. Thank you.
werkman, nee. Ik heb niet meer werk gebeuren. Wat blijft? Heb je dat zien gebeuren? Nee, ik heb niet meer, maar niet. Zeg maar, ik kom op de middag binnen, niet op nog en met twee potten. Twee werkmannen gaan je nog, hè? Ja. Zij kwamen het zeggen of zo. Alblieft. Zij kwamen het. Nee, niet. Nu, nu, er kwamen twee potten gewoon, twee werkmannen van. In dat zijn. En ze kwamen dus geen pekelaring kopen, je bent een boterham te eten. Ja, die mensen die aan de toren werken. Ja. Dus die dachten gaan te schoven en op die moment was het gebeurd. Maar ja. Meneer de burgemeester, wat zijn uw eerste indrukken nu u de kerk hebt zien? Catastrofaal, hè? Catastrofaal. De mensen van de parochie hebben jaren gewerkt aan het kerkgebouw als dusdanig. De laatste fase was ingetreden. De gemeente had de laatste fase gedaan. De laatste dag waren ze aan het werken op de toren voor de toren in orde te brengen in verband met de schaliën. Het werk was praktisch gedaan. Vandaag de laatste dag. En nu doet zich dat voor. Heeft u er enig idee van wat de oorzaak kan zijn? Nee, we tasten voorlopig nog altijd in het onweten. Het is wat vroeg om daar nog iets over te zeggen. De brandweer van Dendremonde is later bijgekomen. Die is aangevraagd door de brandweer van Willebroek, veronderstel ik. Ook, ja, Willebroek. Vond u het niet wat laat of waren ze op tijd? De civiele brigade is aangevraagd. Ook Mechelen is nu ter plaatse. Dus er zijn drie brandweerkorpsen nu ter plaatse. De verantwoordelijke van Mechelen is ook ter plaatse, de commandant. En van wanneer is u op de hoogte gesteld van het gebeuren? Was u aanwezig? Ik ben verwittigd, ik was in Brussel. Ik was verwittigd om 2:15. Dan was het eigenlijk al gebeurd? Ja, dat was een toorts, hè? Ja. Enfin. Hoeveel kost het? De toren alleen.